Hoi jongens en welkom terug bij deze nieuwe video. Mijn naam is Suyen. Ik maak video's over beauty en fashion. En vandaag heb ik een beauty video voor jullie. Ik ga vandaag, zoals de titel al zegt, een review doen over Danessa Myrix. Mocht je niet weten wie Danessa Myrix is, dan moet je haar zeker weken gaan volgen. Ik zal haar Instagram hier beneden linken. Het is in ieder geval een zwarte make-up artist die leeft in Amerika. En ze is heel bekend. Ze doet make-up bij alle bekende artiesten. Maar nu heeft ze ook zeg maar een make-up lancering gedaan. Dus van haar eigen brand. En ik heb al wat spulletjes mogen uitproberen. Die ik helemaal geweldig vind. Maar ik heb ook nieuwe spullen. Die ik vandaag samen met jullie voor het eerst ga testen. Ik zeg dat je Danessa Myrix producten, voor zover ik weet, nog niet te koop zijn in Nederland. Dus echt fysiek dat je naar de winkel kan gaan. Maar je kan wel heel veel producten van haar bestellen op Cult Beauty. Ik zal beneden ook allemaal linken wat ik gebruik. Mocht je iets willen aanschaffen. Wat heb ik hier allemaal liggen? Ik heb nieuwe paletjes van haar met lipproduct. En ook deze hele mooie dewy balms. En ik heb hier ook nog een hele suitcase vol. Dit is haar logo. Pak iets te drinken erbij. Ik heb iets heerlijks. Ik weet, het ziet eruit net of het uit een baby is gekomen, maar ik beloof je dat het lekker is. Als eerste gaan we aan de slag met de Illuminating Veil. Er zijn er verschillende kleuren van, maar welke ik nou gebruik heet Radiance. Het is eigenlijk een liquid highlighter en ik spiek even. Er staat dat je het met je vingers en met een brush kan gebruiken. En je kan het onder je foundation doen, maar ook bovenop als je klaar bent met je make-up. En je kan het ook mengen met foundation voor extra radiance. Ik ga het even onder mijn basis doen. Het ziet er echt super mooi uit. Ik weet niet of jullie dat op camera zien. Maar het geeft net een beetje dat extra radiance. Oké, ik ga deze aanbrengen op de plekken waar ik lekker glowy wil zijn. Ik zie wel dat het heel erg gepigmenteerd is. Wanneer ik producten uittest om gewoon vol in te gaan en kijken wat het allemaal doet. Ik merk wel als ik het met mijn vingers aan het uitblenden ben, dat het een beetje droogjes is. Ik zal het even met een brush doen. Wauw, het droogt heel snel. Ik zal maar heel snel met deze te werk gaan als je het aanbrengt. Maar het is inderdaad heel luminous. Ik ben blij dat ik het onder mijn basis aanbreng. Ik zie er nou echt als een kleine ronde discobal. Oké, we gaan door naar de volgende. Ik weet dat ze foundation heeft, maar die heb ik niet. Wat ik wel heb is de waterproof cream palette. En dan kan je zeg maar foundation mengen voor de perfecte kleur. Ook blush. Je kan ze als basis gebruiken onder je oogschaduw. Dus je kan van alles mee doen. En ik denk dat ik vandaag het ga proberen te mengen. En op zoek gaan naar mijn perfecte shade. Let's do this. Wanneer je zoiets probeert, jongens, je moet weten wat je ondertonen zijn. Dus bij mij is het voornamelijk rood, geel. Een beetje van alle basiskleuren gepakt. En nu ga ik ze mengen. Merk ik zeg maar dat het nog een beetje van die een van die kleuren nog erbij moet doen. Dan pak ik dat erbij. Maar ja, dat is eigenlijk de principe van hoe je je eigen foundation kleur maakt. We hebben iets. We gaan even proberen. Niet zo slecht. Oké, ik ga er volledig in. Blend heel makkelijk. En ik gebruik een Zoeva 1.4 buffer kwastje. Ik moet zeggen dat ik nog steeds de highlighter er doorheen zie. Het voelt best wel heel licht aan. Ik had verwacht, omdat het een cream product was, dat net of je voelde dat je echt een beetje een extra basis op hebt. Maar het voelt eigenlijk best wel goed. Oké, jongens, we gaan door met de rest van het gezicht. Ik wil nu highlighten en contouren. Daarvoor gebruik ik de powder bronzers van. Ik heb de kleur Deep. Ziet er zo uit. En zoals jullie zien heb ik deze al vaker gebruikt. Ik vind hem echt zo mooi. Jullie zullen het zelf zo direct zien hoe mooi dit inblendt. En ik heb de kleur Medium. Die is wat lichter.
En die kan ik absoluut niet gebruiken als een bronzer voor mij, want dan is het veel te licht. Dus je zat te denken om deze te gebruiken als highlighter. En je kan het ook aanbrengen met je vingers, maar ook met een brush. Het is heel smeuïg, dus en ik denk dat het ook heel mooi als highlighter zal zijn. Ik breng gewoon heel voorzichtig een beetje onder mijn ogen aan, mijn neus. Een beetje op de plekken waar ik het effect wil van highlight. Ik ga het nu inblenden en daarvoor gebruik ik mijn Kat Von D Shine Blush, dus nummer 40. Ja, en ook deze kleur brengt heel makkelijk en smooth in. Ik pak nog een beetje meer. Het is heel subtiel, maar het bedekt wel mijn donkere kringen, dus dat is een goeie. Tot nu toe moet ik zeggen dat de producten van Danessa Myricks iedereen het wel kan gebruiken. Dus je kan ze voor meerdere dingen gebruiken. En dat is eigenlijk heel de gedachte achter deze lijn van haar. Ik ga in met een beauty spons. En dan ga ik even alles goed inblenden. Jongens, we gaan door. Ik ga nou met de kleur Diep. Dat is de hele donkere. En daarmee ga ik nou contouren. En ja, ik gebruik gewoon dezelfde kwastje. Nou, deze heb ik al vaker gebruikt. En echt, het is echt heel mooi. En vol met pigment. Heel klein beetje hier. Om het uit te blenden gebruik ik dezelfde kwastje, alleen een beetje groter. Dit is nummer 10 en dit is ook van Kat Von D. En zoals jullie zien blendt het echt super mooi uit. En heel snel. Ik erg geniet van cream producten omdat ze zo heel mooi inblenden en zonder moeite. En je kan het opbouwen, dat vind ik ook helemaal geweldig. Heb je hier nog zeker geen ervaring mee, kan je gewoon rustig beginnen. En mocht je nog een beetje nodig hebben, dan kan je het altijd nog extra pakken. En dan het zo opbouwen. En zo direct ga ik nog even overheen met dezelfde borstel wat ik heb gebruikt om mijn foundation aan te brengen. Maar ik ga eerst even aan de slag met mijn neuscontour. En die breng ik zeg maar in mijn, naar mijn wenkbrauwen toe. En zo een beetje in die kleine socket wat je hier onder je ogen hebt. En dat geeft al extra dimensie als ik straks ook mijn oogschaduw ga gebruiken. En ik ga nou in met de eerste kwastje wat ik heb gebruikt met de foundation. En ik ga gewoon lichtjes over alles in, zodat alles heel mooi ingeblend is. Ja jongens, ik ben er blij mee. Nu is het tijd voor een beetje blush. We hebben een beetje kleur nodig op het gezicht. Er is een dilemma jongens, want we kunnen verschillende dingen gebruiken. Ik kan zeg maar de Luxe Cream Palette gebruiken, want deze kan je ook gebruiken als blush. Op je lippen, ja, je kan ze mengen met elkaar. En ik neig een beetje naar een beetje koralachtig oranje. Ik denk dat het wel heel mooi is voor de zomer. En als ik me kan herinneren, heb ik nog niet zo'n lookje gedaan. Maar ik kan ook de Vision Flush gebruiken. Deze kan je ook gebruiken als basis voor oogschaduw, maar ook voor je lippen en voor je wangen. Dus ja, en hierin zitten ook van die hele mooie koraalkleurige in. Ik denk dat ik met de Vision Flush aan de slag ga. En de kleur wat ik hier heb is Sweet Nectar. En de andere is Sunset. Oh, die is wat roder. Zo zien ze er allemaal uit. En je, zoals je ziet heb je verschillende tinten. Ik zie wat paars, beige, bruin. Dus er is van alles wat. Weet je wat jongens? Ik ga gewoon ze met z'n tweeën allebei mengen. Om je perfecte kleur te krijgen. Yes. Ik hoop niet dat ze heel gepigmenteerd zijn. Want dan heb ik waarschijnlijk te veel gebruikt. We gaan bol aan de slag. Uh-oh. Dus ik begin meer een beetje op clown effect te lijken. En dat heeft niks met de product te maken, maar gewoon dat ik zelf te hebberig ben geweest en te veel heb gebruikt. Maar we willen natuurlijk niet het clown effect hebben. Nog een beetje zo. Oké, ik laat mijn gezicht even zo en ik ga verder met mijn ogen. Ik ga weer in met de Vision Flush en dit keer gebruik ik de kleur Toasted Almond. Het is een beetje bruinige kleur. Die lijkt me super mooi om als basis hier te doen. Een beetje van Sweet Almond gepakt. En dan ga ik in met een kwastje.
En ik gebruik de Morphe Nikita. Dit is de N4. Dus een klein blending kostje. En dan ga ik een beetje van toasted almond brengen in mijn arcadeboog. En die blend ik zodat mijn ogen een beetje definitie krijgen. Omdat ik met een hele simpele oogmake-up vandaag ga. En dit geeft net dat extra dimensie. En ook dit kan je natuurlijk opbouwen zoals je wilt. Want alles blendt zo vlekkeloos in. Je merkt gewoon dat het gewoon high quality producten zijn. En ik hou ervan dat je make-up op verschillende manieren kan gebruiken. Nou weet ik dat we als basis ook natuurlijk de waterproof cream palette kan gebruiken. En ik zie ook hierin dat er zo'n oranje kleurige is. Ik denk dat ik daar een beetje ga pakken. Pak ik even een andere kwastje. Een beetje platte kwastje. En deze is van Zoeva. Nummer 234. De Luxe Smoky Shader. Die oranje heet de kleur Mango. Dus van de cream palette. En ik ga dat gebruiken als mijn basis. Goede pigmentatie, dat zie ik al. En ik heb maar een heel klein beetje gepakt, jongens. Ik heb die andere ogen ook gedaan. Nu ga ik in met de Vision Flush. In de kleur Sweet Nectar. Dat is dezelfde kleur dat we hebben gemengd met Sunset. Om zeg maar mijn blush op te krijgen. En nu dat ik zie dat het blush is opgedroogd, vind ik het echt heel mooi. Dus het heeft heel mooi ingeblend. Ik gebruik dezelfde kwastje, maar dan aan de andere kant. En dan ga ik in met Sweet Nectar. Even kijken of er verschil zitten. Ik moet zeggen dat Sweet Nectar ongeveer dezelfde kleur is als Mango. Alleen merk ik dat in Sweet Nectar iets meer gloss effect in zit. Dus het lijkt net of er een beetje glansje in zit. Vergeleken met wat we net hebben gebruikt van de cream palette, de kleur Mango. Het is niet zo dat het nat blijft, want deze drogen compleet op. En het feit dat je ze ook allemaal met elkaar kan mengen om je eigen custom-made kleur te maken. Super, ze blenden echt zo mooi in. 1 oogschaduw en you're good to go. Ik had eigenlijk in principe niet eens deze hoeven te gebruiken als basis. Deze zou het kunnen doen of deze had het kunnen doen. Ik vind dat die producten zo gepigmenteerd zijn dat je eigenlijk niet extra nodig hebt. Echt een hele mooie merk. Echt, I love it. Ik ben wel een beetje pop of color in de ooghoeken. En dan ga ik weer in met de Vision Flush. Maar deze is in de kleur Tiara. Die is een beetje gold bronze-achtig. Lijkt een hele mooie kleur voor als highlight spot op het oog. Ik denk dat je ook met die kwastje zo kan aanbrengen. Hier gaan zetten, kijken wat hij doet. Ik breng hem aan op de helft. Geeft het oog net een beetje meer dimensie. En creëert het echt een beetje highlight. En merk ik ook dat het onder wat ik onder heb niet gaat verschuiven. Dus alle kleuren blijven gewoon op hun plek en heel mooi zitten. Ik doe ook onder mijn ogen een beetje. En ik stop hieronder ook nog een beetje als een beetje highlight. En op mijn neus. Oh, dat is ook een hele mooie highlight kleur. Dan kan je dit gewoon gebruiken voor alles. I love it. Jongens, kijk dit. Wauw. Ik heb nou echt letterlijk mijn tijd genomen omdat ik het aan het review ben, maar kan je voorstellen dat je gewoon 's morgens je basis doet. Je pakt dit. Sjoep, sjoep. Je blendt het uit. En you're good to go. Wat willen wij nog meer? Wat willen wij nog meer? Oké. Ik ga door. We hebben ook nog dit, jongens. Daar zitten de color fixes in. Die zien er dan zo uit. En dan heb je verschillende kleuren. Ik wil nog een beetje glansje op mijn oog. Even te twijfelen, want Starship ziet er heel mooi uit. Maar ik heb ook nog Glaze. Glaze is een beetje doorzichtig. Ik weet niet of jullie het al goed kunnen zien. En er zitten van die hele mooie sparkling in. En dan hebben we hier is Starship. Die is een beetje goud. Ook met sparkles. En ik ga ze even swatchen voor jullie. Dit is Starship. Beaming. Glaze is echt doorzichtig. En dan heeft dit een beetje sparkelens in. Ik hoop dat jullie dat kunnen zien. Ik ga denk ik voor Starship. Let's be bold today. Oeh, yes. Ik doe gewoon erop drukken, jongens. Precies op de plekken waar ik een beetje meer shine wil. Ik heb een beetje te veel gebruikt bij deze oog.
Maar dat geeft niks. Prachtig. Ga ik even terug in met die andere kastje. Waar ik de Vision Flush heb gebruikt. Die oranje kleurige. Wauw. Oh, I love it. Simpel, maar zeker niet minder. Oké, ik heb geen mascara van Danessa Myricks. En volgens mij heeft ze ook geen mascara. Dus ik ga nu heel eventjes snel mascara aanbrengen. En dan gaan we door met de rest van mijn gezicht. Oké, jongens, mascara zit erop. Mochten jullie wel weten welke mascara ik heb gebruikt. Benefit, they are real. Oké, ik wilde eigenlijk doorgaan met een beetje meer highlight. Net of we niet genoeg highlight hebben gebruikt. Maar ik heb ook nog deze Dewy Wet Balms van Danessa Myricks. Ik heb Hot Water en dit is Clear. Heeft het echt een beetje highlighter zonder echt een kleur. En ik heb ook nog de Rose Water. Die heeft een beetje rozige ondertoon in. Het is eigenlijk een creamy-achtige highlighter. Maar als je het aanbrengt, blijft het zo. Dus heb je een beetje van dat natte effect. Wat super mooi is als op je ogen, maar ook op je gezicht. Bovenaan hebben we die Clear. Daarna hebben wij, even kijken wat was het, Hot Water. En helemaal onderaan is die Rose Water. Ik ga in met Hot Water. Ze geeft net dat extra die driedimensionele effect. Alsof je gehighlight bent, maar natuurlijk dat het gewoon van binnenuit is gekomen. Ah, ik ben een step vergeten. Ik heb ook nog de Evolution Powder. En ik heb het in de kleur yellow. En dit moet mijn onderogen een beetje opbrightenen. Hoe zeg je opbrightenen in het Nederlands? Ophelderen. Ik weet niet, jongens. Altijd die termen van make-up en zo. In het Engels klinken ze echt zo van highlighter. En hoe zeggen wij dat eigenlijk in het Nederlands? Bijvoorbeeld, hoe noemen jullie een make-up brush in het Nederlands? Kwastje. Make-up kwastje. Leer mij hoe ik fatsoenlijk kan praten. Ik ben dit helemaal vergeten. Look at this gorgeous thing. Hoe geweldig is dit? Dit is dus de highlighter palette. En zo ziet het eruit. Oh, het is zelfs, vind ik het een beetje te zonde om het te gebruiken. Oh, wat een mooie kleur. Honey Glaze, die pakt gelijk mijn ogen. Heel, heel mooi. Oké, we gaan een beetje aanbrengen. Ik denk dat Honey Glaze misschien een beetje te intens zal zijn voor deze look. Ik denk dat ik inga met Cinnamon Sugar. Dat is deze. Goeie keus. Ik zet hem gewoon op de balm. Oké, jongens, vandaag heb ik een beetje te veel highlighter gebruikt, maar ik bedoel, we zijn bezig met de review. Dan moet ik wel een goede benut maken van alles, hè? Moet ik jullie wel even laten zien hoe je een glanzende donut wordt. Ik ga door met mijn lippen. Ik heb geen lip liner, tenminste ik heb niet van Danessa Myricks. Maar we kunnen of de Vision Flush gebruiken als lip liner. Ik denk dat ik dat ga doen als ik een hele mooie bruine kleur kan vinden. Of misschien kan ik even een kleur bij elkaar mengen. Wat gaan we doen? Nee, ik ga in met mijn contour shade. Ik ga in met de Luxe Cream Palette. Maar ook met deze palette kan je dus ook al die kleuren bij elkaar mengen, jongens. Hele mooie palette. En je hebt ook deze. Die is wat donkerder qua kleur. En dan ga ik nog één keer overheen met mijn foundation kwastje. Ik denk dat het zo wel goed is. Ik heb jullie alles laten zien. Ik hoop dat je van deze video hebt genoten. Dat je zo een beetje een indruk hebt gekregen van de Danessa Myricks brand. Ik moet zeggen dat ik super onder de indruk ben van de brand.
Alles kan je op verschillende manieren gebruiken. Sorry iedereen, jullie moeten het maar even doen met een stilstaand afbeelding van mij. Want de rest van deze video ben ik kwijt. Dus ja, wat ik verder wilde zeggen is dat ik super blij ben met de producten van Danesse Mydex. Over het algemeen vond ik alles heel mooi inblenden. Hele goede pigmentatie. Dus kan je alles op verschillende huidtinten gebruiken. Dat vind ik echt super belangrijk. En moet ik zeggen, het feit dat je alles op verschillende manieren kan gebruiken is natuurlijk voor mij als fysicist ook ideaal. Omdat soms heb je gewoon een paar producten nodig en dan kan je echt alles mee doen. Ook is het super handig als je bijvoorbeeld op reis gaat of ergens anders ingaan. Of je bent iemand die niet echt heel veel producten met zich mee wil nemen. Dan is het heel goed dat je goede basisproducten hebt die je overal eigenlijk voor kan gebruiken. De prijzen van Danesse Mydex liggen over het algemeen een beetje hoger. Maar dan heb je ook hele mooie kwalitatieve producten van. En ja jongens, dat is eigenlijk alles wat ik nog wilde zeggen. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken naar deze video. En tot de volgende week.